Geweldig. Wat? Leuk als Jos naar de Friese vlogger. Ik denk het sneeuwt. Ik maar gauw even naar Boetentij, jongen. Wat even zien hoe je eruit komt, jongen, in de wereld met al die sneeuw. Hallo meneer. Wat vindt u van de sneeuw, meneer? Ah, fantastisch hè? Ja, vindt u het leuk? Nee, helemaal niet. Nee. Waarom niet? Ah, ik zeg veel verkeer jongen. Ja, allemaal aanrijdingen en al. Ja. Oh, ja? Ja, je bent er echt op klaar, ook wel. Ja. Ja, je maakt echt een Russische moed op. Ja. Ja. Maar van waar de fotografische interesse? De fotografische invloeden? Nou, ik ben een Friese vlogger. Ik vlog hier op straat hier. Ik heb dat mensen een beetje op straat een beetje aan het doen zijn. Oké, vind je het goed als ik verder ga? Ja, vind ik goed. Maak je wat vregen, meneer? Ja. Ja? Wat vind je over van de sneeuw, meneer? Te gek. Ja? Ja. Geniet je ervan? Ja. Ik ben 62 jaar bijna en ik geniet er nog altijd van als vroeger als klein kind. Ja, hè? Ja. Waarom loopt u nu ook over straat? Of, Nee, ik loop altijd. Oh, oké. Ja, maar het is ook goed voor bejaarden, weet je wel. Dan zitten ze naar buiten te kijken, kinderen in de sneeuw Ja. spelen. En, Ja, het is echt perfecte sneeuw. Ja. Ik vind het wel mooi. Dat is net lang moeten staan. En het is koud. Wordt geen snelsneeuw behalve. Ja. Oh, je foute grap dit. Maar goed, oké. Maar wat probeer je nou te rijden dan? Ook gewoon met net die lamp. Oh, die lamp, oké. Ja, en af en toe gewoon een bord of zo. Wat Ja, zo ja. Je meest. Nee, want dat zie je toch als je een bal tegen je gezicht dan krijgt. Geen idee. Dat zou ik zelf ook niet fijn Dat doe je vinden. testen bij jullie? Hij wil nu wel testen. Ja, dat dacht ik wel, maar dat doen we niet, hè? Nee, Ja, die hoor. Ja, dat niks gewoon. Het ziet er wel leuk uit, zo'n sneeuwscour, maar ik heb het idee dat het heel vol jou deel. Ik vind dat alleen maar soorten struit of zo. Nou ja, moet ook gebeuren nou. Denk ik. Geen idee dat het gebeuren moet, maar. Nou ja, dit weer het even nou. Ik denk kwart even in de sneeuwtje, hè. Dan maar we moeten maar weer even in de sneeuwtje. Vond je het leuk filmpje, dan toe omheen. Volgens mij eens abonneer dan op de Friese vlogger. En dan zie ik je de volgende keer weer. Geweldig.